Een beetje van de zijkant. En dan kan ik ook nog eens mijn grootlicht aanzetten. En die is super fel. Dus het haarpatroon, dat komt weer eigenlijk terug in mijn koplampen. En daarom vond ik hem ook zo gaaf. Doordat daar ook een mega vette streep zit. Dus ik denk in combinatie met elkaar op de valbeugels, want ik ga ze hier monteren, zowel links als rechts, wordt het ding super gaaf en uniek, want ik heb dit nog nooit eerder gezien. Nu ik weet dat eigenlijk alles werkt, ga ik hem losmaken op de Honda. Alhoewel in de Honda koplampen ook wel heel goed had gestaan hoor. Maar goed, dan gaan we het monteren op mijn BMW motor. Met de kabel van achter naar voren, nu ik weet dat dat mijn geschakelde plus is. Dus ja, dit gaat helemaal goed komen. Dit ding wordt gaaf. Alright, kijk eens even achter me jongens.